Die andere hebben punten gehad, dat is 28, 27. Kunnen dansmachine en kapotmakerrace nog inholen? Werd het heel spannend? Ja, het werd heel spannend. Ik kan zeggen dat de einduitslag maar 1 punt verschilt. Rampetamp met gooi! Ze had verrekt is goede zin en ze zijn de winnaars. Maar in de 40ste Limburgs was er nog iets. Hoeveel kreeg hij? Verrekt de goede zin, man! Waarom hutsen met vastelovend altijd goede zin? Waarom komt die vanavond de stemming snel erin? Waarom drinkt ze de ene laatste eindeloos opnieuw? Waarom stinkt ze te kletsen met die halfbekende lui? Met vastelovend liefste meteen van het begin. Vastelovend vierste gebeurde dat het ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl alles ligt te kloppen, het harten sneller slaan. Witse waarom? Gebeurde dat het ken? Spring ik de gekke vaste loven in. Gebeurde dat het ken? Heb ik verrekt de schooien zin. Waarom schon niet de dusje vol met kaas en vol met worst? Waarom krijgt ze niet tussen al dat feesten immer door? Waarom met iedereen over een versnelling meer erop? Waarom komt de frituur als bestelling uit de kop? Met vastelovend liefst en meteen van het begin. Vastelovend vierste gebeurde dat het ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl alles ligt te kloppen, het harten sneller slaan. Witse waarom? Gebeurde dat ik ken? Spring ik de gekke vaste loven in? Gebeurde dat ik ken? Heb ik verrekt de schooien zin? Swing dich, versier dich, dat is een goed begin. Drink dich plezierig en schud dich eine in. Kling en amuseer dich en heb het nodig zin. Lach en leef, gebeurde dat het ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl alles liep te kloppen, het hart is sneller slaan. Witse waarom? Gebeurde dat het ken? Spring ik de gekke vaste loven in? Gebeurde dat het ken? Heb ik verrekt de schooien zin? De winnaars van het laatste LVK 49ste Rempetemp verrekte goede zin. Wie leuk dat ook is, vanaf nu alleen nog maar voor de statistieken, ja. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. Ja, we gaan toch richting de Christmas, 15 december, 8 minuten op 7. Goedenavond, leuk dat ze erbij is. Het is even een beetje vasteloven op de radio. Ja, dat doen we in principe net in december. Maar voor het LVK werd met alle leefden uit zonder in gemak. En dat moet ook wel, want het schema zit bomvol. De trein de lup en we moeten erop springen. En dat doen we nu deze avond samen met Maurice Gorissen van de Stichting LVK. Maurice, goedenavond. Goedenavond. Ja, naar de 50ste editie. Dat is een feestje weer. Ja, de gouden editie hebben ze genoemd. Hè? Op Megaland en Landgraaf. En ja, daar gaan we vanavond bekendmaken nou, voor de eerste horde gaat nemen om uiteindelijk bij de laatste 20 in Landgraaf te komen. Ja, voor rond deze avond nog 60. We begoesten met 188 aan de race. Die worden zo'n beetje vanaf de 11e van de 11e al niet ingeschikt naar u. En dan gaat er een jury over hen. Dat was afgelopen weekend. Wie is dat een beetje gegaan, Maurice? Dat is op zich goed verlopen de hele dag. Er waren 6 groepen van juryleden. Die hebben de lijstjes allemaal bekeken en beloesterd. Bekeken in de zin van dat de teksten op een scherm langskomen. En beloesterd uiteraard dat ze te horen waren. En elk lijstje is minstens 2 keer beoordeeld. En uiteindelijk hebben we dan gekeken van welke 60 komen eruit. En dan wordt nog een check gedaan. Of dat er 2 per regio bijvoorbeeld doorgaan. Het aantal zaken die erbij horen.
De jury kijkt vandaag naar de tekst, de muziek, originaliteit, of er spitsvondigheden zo in zitten. En dat gaan we vanavond horen of dat voldoende is. En die gaan we ook bekendmaken. Ja, nou, dat is me wel in het dag geweest. Hoor. De beslagen route en stapel pizza doen en dat werk allemaal. Nou, de pizza's niet. Want het waren vandaag nog wel een rijkelijke lunch. In die zin dat er fruit en zo bij zo natuurlijk. Want ze moesten wel fris blijven. Ja, ik moest om 8:30 en om 5:00 ging de laatste groep van de juryleden weg. Dus het is een pittige dag geweest voor al die lui. Ja, ze zijn droed. Zo is het ook maar weer. Ja. Er zijn er 60 die gewoon 4 lotten huren, gedeeltelijk. En dan gaan we meteen op volgorde de halve finales met vullen. Hè? Ja, we gaan 3 keer 20 nummers bekendmaken voor de 3 halve finales. En dat doorvergunnen in diezelfde volgorde zoals ze dadelijk met verschijnen en later kunnen sms'en. Ja, nu zitten er overal in Limburg cafés vol met artiesten die in spanning zitten, die hand vannacht al een beetje minder geslopen en zo. Het is wel leuk als ze ons even laten weten waar dat ze is. Misschien wel bij de maand of 11, 22, 33 of meer bij elkaar. Kan even appen naar 0682152500. Dat is het vaste nummer van L1 Radio. Daar komt ze bij ons in de studio terecht. En wij weten, wint de Tide Touwluid dat we nog even bellen voor een soort peiling van de sfeer. Want is het spannend of is het feest? Het kan alle kanten goed. En misschien ook wel geen teleurstelling. Wie er zijn verneddeling te huren op de radio, maar ook te zien. L11 Live YouTube of via de website l1.nl. Best nu genoeg zijn voorbijdig. Zometeen gewoon voor die eerste halve finale vullen. Die werd opgenomen op 8 januari in Eidse. Met op 9 januari en op 10 januari meteen de uitzendingen. Dus dan kan het publiek al beginnen. Maar hier is even een van de winnaars. Het tweede liedje waar weer draaien met won. Het kom eens kijken bij ons. Gaan het zien dat er heel wat te doen is. Nee, goed gezond dat dat alles heel bleef. Al die hertjes die kriegen zonder joeks in gescheurd. Kom eens kijken bij ons, wie wij heen geweren. Wie hebben de tijd van ons leven. Wie de lui onder ons zich heen amuseren. En ons een lachen negeren. Mensen beginnen weer echt vast te lovende leven. Eerder weer zien plezier, buiten of binnen, lot zien dat we gas kunnen geven. Dat zien wij weer, overal kunnen we leven. Hey, her, Noord, waar is de wereld bij? Hey, vief, vief, alle handen verbinden. In de ruimte, en met een moeilijke en een dokter die zo let wel ga je. Dat is de kool door de zuur van het bloed. En de hart slijt weer sneller door het joekzieke boot. Kom eens kijken bij ons, wie wij heen geweren. Wie hebben de tijd van ons leven. Wie de lui onder ons zich heen amuseren. En ons een lachen negeren. En dan is het zoveel. Mensen beginnen weer echt vast te lovende leven. Eerder weer zien plezier. Buiten of binnen ons zien dat we gas kunnen geven. Dat zien wij weer. Overal kunnen we leven. Hey, her, oh, her, waar is de wereld bij? Hey, vief, oh, vief, alle handen verbinden. In de ruimte, en dan hoe ik het nog. Dat zien wij weer, overal kunnen we leven. Hey, her, oh, her, waar is de wereld bij? Hey, vief, oh, vief, alle handen verbinden. In de ruimte, en dan hoe ik het nog. Met een liedje van 2011, W3, kom eens kijken bij ons. En een van de artiesten waarvan we rustig nu mogen verklappen dat ze
net in de halve finale zitten, Maurice. Ze doen niet met, hè? Nee, Beatrij is er niet bij. En de ganse op andere wel. Ik kreeg allerlei locatiebepalingen door. Eens even kijken. Café de Prins in de Ospel, daar zitten lui. Bij Café der Klingen en Heerlen zitten lui. Volgens mij bij der Bok op Heerlen. Hij ook even kijken, wat kregen we nog binnen? Ruud Appelhoff zit gans alleen voor de tv via YouTube. Dat ken ook wel. Roelandia en IJsselstein, daar zitten lui. Ze even kijken. Luc Volders zit geloof ik in Spanje. Ja, daar kent ze ook kijken. Dat is verder geen probleem via YouTube. Café Chêne en Neer, traditioneel natuurlijk. Ook daar is het gezellig. En misschien weet het dan nu in al die cafés en in al die blokhutten. Want Miserabel zit dan weer in een blokhut, zag ik. Ergens in Benzeroor. Het nu gaat stiller werden. Want we gaan beginnen met het vullen van de eerste halve finale van het 50ste LVK. Opname in Heids in de Bombardon op 8 januari. Uitzending nu om 6 uur. En de herhaling op 10 januari om 1 uur 's middags. Sorry, 13 uur zit er. Dat is 1 uur 's middags. Ja, wat denk je, Maurice? Best zo er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Zullen we beginnen een beetje met zo die eerste halve finale vullen? Ja. Oké, zou ze misschien de plaats willen verklappen van de eerste halve finalist? Ja, dat is een bijzondere plek eigenlijk. Want er een paar weken terug ook over gekald. Het LVK 2027 is daar in Weert. Oetweerd is dit Mark Gruithuizen, hè? Dat klopt, Mark Gruithuizen. Oetweerd inderdaad, regio Midden-Limburg. Met als schrijver Erik Rek en Charles Jeuke. En de componist is Brein Raads en Mark Gruithuizen zelf. Ja, daar had de tekstschrijvers op meisje gevangen. Dat is wel bijzonder. Maar is er dus bij, heb ze alles ook al weer dek wakker met de schoon nog aan in bed. Gekkerin zal zich dat van zijn eigen vastelovens historie wel kunnen herinneren. Dat is zich dan wel in een keer gebeurd, denk ik zo. Goed, proficiat Mark, doe best erbij. Vergrond stukje de A2 af voor de tweede halve finalisten. Dus hoort dat schuift weer zo langs het stadje van plezier. Morgen gaat hij niet meer snappen dellen. Wie denkt dat ik niet dus Michel? Morgen eten weer alweer. En ganse dus vol lekkere frikadellen. Overal langs de Maas wordt dat flink geraas. Met bier en wien en het rukje maakt er zin. Augustus een rundje als spel voor Sinterklaas. Overal is de bal langs de Maas. Ja. En Geuren in Limburg bekende kroener. Dit is Roger Vilvois, hè? Dat is gewoon, ja. Samen met Shirley zingt dit liedje. Dus Maas heet het. En het komt goed voor Maastricht. Dus voor Maastricht-Heuvelland. Mark Vorst is samen met Bart Zorke de schrijver. En Bart Zorke tekent ook voor de componist. Het liedje gaat eigenlijk voor de Maas die ontspringt die komt het land binnen in Maastricht. En die gaat gans door richting het noorden, het stadje van Loo en Plezier langs. En overal langs de Maas, al die plaatjes daar liggen, door wordt vastelovend gevierd. En dat bezingen ze. Met het doel is frikadellen in het liedje, dus dan zit ze goed. Shirley, Roger, proficiat, hier zit in die eerste halve finale. En het gaat ook voor dit liedje. Alles op 11, keer op keer. Spel liever de joker, als de nier. Alles op 11, iedere keer. Zodat ik voldoet vastelovend vier. Vandaag is de dag, vul mijn hartslag. Steeds wat drukker stroomt, ook blijf ik kom. En geef die gas, wie ze let op. Alles op 11, keer op keer. En we horen net bij Roger en Shirley in Maastricht. Hij ook een bietje, hè? Maar ze schreven zich in voor Venlo. Ze schreven zich in voor Venlo, maar beide hebben een verschillende plek. Moeten vertegenwoordigen. Maastricht en Venlo's dialect hoort je dan ook in dit liedje. Alles op 11 en het gaat een beetje over het gokken. Het nummer 11 natuurlijk van de vastelovend. En ja, als ze groot gegok hebben, dan is dit de naam van het halve finale geluk. En ja, de beste gok voor hun zou natuurlijk zijn om de stap te maken naar de finale. Schiebe van Meel en Thijs van Hofte schreven het liedje. En de componist is Jérôme Lenders. Ja, nou, Spaspartout is erbij in die tweede halve finale. Dikke proficiat. Nog een vergrond, een beetje failliet nu bij de volgende halve finalisten. Want met dit vastelovend leggen we garantie. Met z'n één ding al verraad. Met dit vastelovend leggen we garantie. Ze zelfs voelen zich dit was super gaaf. Het woorden werd weer cent voor cent. Al heb ze niks meer, doe best wel content. Want met dit vastelovend leggen we garantie.
Ja, voor veel u misschien een iets minder bekende naam, Maurice. Ja, dat is half getroffen en ze komen nu neer. En Midden-Limburg wordt dat in de regio. En Finn Bessems schreef het liedje en de componisten, dat zijn Eva Kussers en William Dalemans. Ja, en het lege beursgarantiegebeuren is natuurlijk bekend. Vastlovend, kost geen hoop centen. Daar hebben ze ook gehad, zeg van de andere kant. Maar ja, zo gauw het natuurlijk afgelopen is, ja, dan moesten we zorgen dat die beurs weer vol is. Dus, ja, het kost gaat maar de hassigheid, ja, toch? Ja, zo is dat een beetje, ja, precies. En de dikke proficiat nog neer, die don de laatste jaren erg groot is voor kon kijken wat is er of het nog meer voor hun een petto had. Maar half getroffen met de lege beursgarantie. Nummer 4 kregen ze naar de eerste halve finale. Hey, nu maken we voor halve nummer 5. Durg naar Kapel. Eindelijk een beetje sjonkelen. Ja, een rustig nummer van duo Weers bestaande uit Nicky Seele en Simone Loze. En ja, eigenlijk zijn het lekker eigenwijze dames, zeggen ze zelf, die vastelovend vieren. En Weers staat dan ook daarvoor dat eigenwijze. En ze komen verpanningen uit. Nicky Seele en Simone Loze waren ook zelf de schrijvers en componisten van dit liedje. Ja. Proficiat, hier zit erbij in de eerste halve finale. Ja, dan gewoon voor, en ik mag dat nu al verklappen, naar Roy. Want er zijn verschillende dorpjes en plaatsen die Roy heten, maar ik bedoel dit Roy, ja? Ik heb een stand ontdekt, die is een knettergek, die verenvier met ver op de gezichten. Ik heb een stand ontdekt, die is een knettergek, we doen ook wel een boeve weer dan geleefd. Het Roy waar ik het nu voor hou is Stramprooi voor de goede orde. Ja, dat klopt. Van Man and Pack is het nummer, geschreven door Querien van Halen. Samen met de compositie van Job van Hoof. En het nummer is eigenlijk een knipoog naar 1492, wie Columbus Amerika ontdekt heeft. Want ja, als de wind angst had geslangen, dan waren de mannen van Man and Pack, dan zouden ze in Stramprooi zijn uitgekomen. En dat was voor hun inspiratie voor dit liedje. Nou, een dikke proficiat, Man and Pack erbij in de eerste halve finale. Start nummer 6. Dat is straks interessant voor het sms'en. Dat komt voor nog wel even uitleggen. Start nummer 7 is voor Spassen mij verhelen. Vier met ons passen lopen, dus de zon en nog wind. Laat het naar je buren, want vanavond ik opbrengt. Zin je te vergeten, onthoud dat ze les. Vier passen lopen, bis de zon de nacht windt. Het snijdt wel confetti, doen regen de spas. De wink van plezier, dit trekt ons aan de jas. Vier plukken de nacht, ze pluit mij heel even. Dus weer te lang wacht, en griep nog ton even. Ja, in Café der Klingen hele hangen ze nu in de gordijnen. Dat weet ik gans erg zeker. Het is mannen worden vorig jaar ook bij in de halve finale. En nu weer. Nou ja, dat klopt. Bis de zon de nachtvink. Natuurlijk een champ naar het, zeg maar het donkerder weer. En dat jullie dan gewoon hartstikke doorvieren, die vastelovensavond in. Sam Smits en Stan Peters, het Limburgs dadelijk duo. Onder Sam en Stan treden op uit Heerlen. En Inge Winkens is de schrijver en Roland Klaasens de componist. Ja, Sam Smits, Stan Peters, ze zijn erbij in de eerste halve finale in Eidse. En nu had ik bij de volgende even goed moeten kijken, want ik keek naar de plaatsnaam. De link hou ik niet meteen, maar Joost is echt ingeschreven voor Venlo. Wat einde brood op, nee, die helpt me maar op. Ik in de motor, ook al woelen het heren zet gesloten. Maar het tettert maar door de ganse dag. Wat heet dan de roetkrom, ook al stelt het niks voor, wie weet het beter. Want we blijven hem toch verkennen met toch. Maar we huren het aan dan met bedrag.
Ja, gaan we in een sterke link met Grubbenvorst. Maar ze komen echt goed voor Venlo. Ook uit de leedjeswedstrijd toch, hè? Ja, dat klopt. Venlo, dat is eigenlijk de tweede halve finalist uit Venlo. En dat is een uitzonderlijke combinatie van Björn van Bakel en Ken en Robbie hebben ook afzonderlijk deelgenomen al aan het LVK. En nu hebben ze zich samengevonden om dit liedje uit te zingen. Wat een proter, dat is de titel. En eigenlijk zeggen ze, houd het maar kort, want van proten houdt de dismannen niet. Ja, proficiat. En een gans gezelschap door erbij. Dat werd gezellig in de Bombardon bij de Easterhoven finale. Dat werd het ook met Mike en Kira. Ja. Vanaf het begin was de Limburg werd 1. Van Mike en Kira uit Oostrum, Noord-Limburg. En de schrijver is Patrick Jansen en de componist Paul Raats. En ja, ze zingen eigenlijk Kiko Michiel, steeds meer lui die zich met elkaar treffen. En uiteindelijk wordt al dat losse volk wordt één. En het sluit dan de vastelavond uiteindelijk allemaal samen om dat feest te vieren. Proficiat Mike en Kira erbij. Dan stapt ze vanuit Oostrum in een auto en met verkeer met zit een stond en 10 minuten later kan het zomaar zien dat ze dan aankomst in Broensum. Want hier in Limburg begint het pas wanneer een liedje dan. Kom nog de vastelavond afterparty, anders wacht we straks een jaar. Zet die gordijnen toe, dit is een pak geluk, dit is nog lang niet klaar. Ja, Ivana is dit, Maurice. Dat klopt, ja. En het zingen over die vastelavonds afterparty, zeg maar, als de kroegen sluiten en de feesten dingen eigenlijk nog niet idee hebben voor Willenhoes, dat ze dan nog een afterparty houdt en nog even lekker doorgaan bij de Lutoes of op een andere plek. Spek en eieren eten, dat soort zaken allemaal. Het liedje is gemaakt door Dwayne Holbach, zowel de schrijver als componist is. En Ivana komt uit Brunsum, zo wie gezegd, uitkomend in de regio Parkstad. Ivana is dus erbij. En dan met de hand voor zijn hoofdvol, de Easterhoven finale. Het is in de uitzending ook zo dat er dan even reclame komt. Dat goed veel nu net doen. Maar wel even ruimte geven om te plassen, om nog een putje beer in te schudden of te bestellen. Zometeen deel 2 van die Easterhoven finale vermaken ze alle 3 gans vol deze avond. Bij de bekendmaking van de Hoven LVK finalisten. U is nu de allereerste winnaar. Van IJsde tot de Mokerhei bij alleen. IJsde tot de Mokerhei. Limburg is een dolle boel, het jonkelt op en neer. Dus uw sneurig is geen water, met de maas, zelfs ruim naar beer. De otter kijkt door ieder deur, ja Limburg is nu één. En met arm trek ieder met, want geen stedelijn. Waar is de tot de Mokerhei? Lukt iedereen te zingen? Waar is de tot de Mokerhei? Hij is geroepen.
tot de mokerij van Jean Inemé en de Walkers. De eerste winnaar van het LVK, dat is lang geleden. Ik ga eens even kijken wie er in de provincie is. Oh, dat gaat in de uur van. Dat pakt de volgende, geen probleem. Het is net dat van hoe halve finalisten gewoon bellen huur. Ja, misschien een beetje waar ik ben. Proberen contact te krijgen met Café der Klingen en Heerlen. Ik zei, daar hangen ze in de gordijnen. Maar dat wordt totaal speculatief. Dat ook echt zo is. Gewoon voor achterkomen. En wenn het echt kabaal is, Maurice, dat weet ze, dan pakken ze net op, hè? Hallo? Hallo? Nee, wij spreken. Ik spreek met Bas. Hey Bas. Café der Klingen. Café der Klingen, ja, precies. Dan moeten we zien met Ruud en Maurice besluiten de uitzending bij L1. Hoi, goedemiddag zelfs. Was de halve finalist over de vloer door? Ja, zeker. Ik heb Sam en Sunny zitten. Ja, hangen ze in de gordijnen of is er wat roeden tussen? Ze zijn er nog steeds. Ze zijn er nog. Ze zijn net gevallen, niets gebroken? Nee, ze hebben alleen nu net, weet het, een beetje de zenuwen ervan afgedronken, zullen we maar zeggen. Ja, ze hadden zich in Lotte Esje de duchtig. Dat is gans groot. Ja, zeker. Ja, ze worden nerveus wel. Hè. Ik kom stand toevallig gisteren tegen en daar houdt het toch wel een beetje meuten met slopen en zo. Ja, zeker. Dus die zijn nu een beetje weg, denk ik. Oké, nou, veel plezier nog. Had ze nog meer potentieel halve finalisten zitten? Nee, ik heb momenteel alleen Sam en Sunny zitten. Nou, dokter de groeten aan een dikke proficiat van ons, hè? Zeker, groetjes terug. Veel plezier door in de Klingen. Hoi. Hoi. Nou, zie je wel, dat is het leuk. We gaan maar weer eens even die tweede deel van die halve finale bekendmaken, Maurice. Dat is het wel langs het tietvuur. Ja. Zauver met startnummer 11 beginnen met het Vastelovens Royalty. Dat lijkt me een goed idee. Niks. Start nummer 11. Ja, dat zijn Prins en Oud-Prins uit Graashoek. Noord-Limburg komen ze uit. De schrijver is Frits Kriens. En dat is een pseudoniem voor Quering van Halen. En de componist, dat is Job van Hoof. En ja, eigenlijk de titel, daar zei eigenlijk genoeg. Niks. Maar uiteindelijk is het alles. Want alle dingen die Sean zou kennen zijn... een chique reis of een trouwdag. De mannen noemen het allemaal op in het lijstje. Uiteindelijk zeggen ze niks kan tippen aan de schone eeuwenoude vastelovend. Ja, het werd een uur later dan gepland, denk ik, op de Graashoek... met de deelname en de kwalificatie vooral van de Prins en de Oud-Prinsen daar. Proficiat, niks is daarbij nummer 11 strak voor het sms'en. Maar dat is nu nog net in de orde. Dit is namelijk nummer 12. Dit wordt dan dag, weken, mondje gingen weer eraan. Over gans in de band en genoten ervan vastelovend. Dit wordt dan ons veramiseren met Jan en alle man. Met de ganse rattenplan, zo lang als het kan, vastelovend. Wordt zoveel beloven. Ja, dit is een beetje dienstig over een 12 uur geveulen, Maurice. Ja, zeker. Nog net in de kroeg en dan allemaal die samen onder de arm snappen, nog een beetje schoenkelen en dan dit liedje opzetten. Dat de vastelovend, zo wie Ivo dat zingt, Ivo van der Bijl, want dat is de zanger, zegt vastelovend is voor 111% weer geslaagd. Ja, een schone afsluiter. Een liedje van Robert Bux is de schrijver en Luc Opdekamp, de componist, Elslo, Westelijke Mijnstreek. Ja, dus ook een liedje om het trunken bij Voetenpinken, die aan volgt nu in de vastlovend. Ivo proficiat en vermagen meteen ook Horst feliciteren. Verhuren heet de soep, hè? Ja, en ik neem aan dat in Horst hartstikke deuren is dat ook een gekke hoes is. Want ze zijn door naar de halve finale als kandidaat 13. En twee bekende namen in elk geval op het lijstje van schrijver en componisten. Want Tamara en Stef Konings, natuurlijk bekend als Proefmar, die doen het samen met Heet de Soep. En dit liedje is door dan zeg maar het resultaat van. Draaien door met vastelovend, maar ik denk vanavond ook door in Horst. Dikke proficiat voor Heet de Soep. Nummer 13 dus, Easter halve finale. Door zit hier te zien en te huren. En dat geldt ook voor Timo en Dave. Yes! Want de allerbeste maakt het plaats naar de laatste. Dat zijn de schoonste boeren, dan kom ik pas op toeren. Het allerbeste maakt het plaats naar de laatste. Hang het bino in de touwen, die laatste gek en alles geven mot op.
nooit berouwen. Uitkomend voor de Nieuwstad. Ja, dat klopt. En Nieuwstad is een regio-indeling bij het LVK Midden-Limburg. Timo en Dave, dat zijn de twee uitvoerende. Ron Roemen is de schrijver, maar ook de componist van het liedje. Dat het heerlijk gevoel van samen doorgaan, zingen en lachen leidt beschrijven eigenlijk. Omdat het feest pas echt compleet is als je er nog één keer mee deed. Dat eerlijk is eerlijk. Het laatste glaas, dat is het glaas dat nog het laatste komt. En nog één, en nog één, en nog één zeggen we dan. En uiteindelijk, dan is het afgelopen. Gewoon op dansen, gaan een pakje applauderen, ze zijn rol, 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 rol. Als de nacht. Timo en Dave dus erbij. Proficiat. Ja, dan had ze soms een liedje en dat deed gaat. En dat is fantastisch en dat moest ze vieren. Maar dat zoekt dan ook weer een opvolger. Dat is niet altijd zo makkelijk, maar vooralsnog gaat het voor Rempetemp redelijk, hè? Ja. We schiet het vaste lobensverhaal. We schiet het vaste lobensverhaal. Bij allemaal. Ik ga niet uitgeschreven, niet uitverteld. Niks overdreven, schon ganz versteld. Als ik het laatste hoofdstuk haal, denk ik wat een verhaal. De winnaars van vorig jaar zijn erbij nu in de halve finale van de 40e editie. Ja, dan hebben we de Rempetemp natuurlijk. En ik denk eigenlijk wat een voor dat ze zich dat eigenlijk al heel graag dagen af hebben gevolgd. Die finale vorig jaar. De Bertha Polense wisseltrofee, daar staat ongetwijfeld wie een van de mannen op het turf op een goede plek. En dan hebben we natuurlijk voor Rempetemp moet Amsterdam, Jan de Vries, Roger Peters en Roger Pisters en Roger Schilds. En Roger Pisters, dat is ook de schrijver-componist. En het schrijven heeft er samengenomen met Julie Notermans, Je suis vorig jaar. De mannen van Rempetemp zijn erbij, dus proficiat jongens. We gaan nu even een beetje, dartelen in de wei, zou ze kunnen zeggen, ja? Overal en nergens, wij zien erbij. Niet te geloven, hoe dan? Ongelooflijk niet gelogen, het duurt bij mij. Ja, maar hoe dan? Hoe dan? Niet te geloven, hoe dan? Hoe dan? Ja, maar hoe dan? En dachtelen, dat deden veulen, hè? En ze komen uit veulen. Ze komen uit Flauw, veulen, ja, ik weet het. Is al laat. Ja, hoe dan, hè? Goed zat, dat is in elk geval het duo. Dat zijn David Jansen en Koen Klaasens natuurlijk. En kom uit van Noord-Limburg. Dat is eigenlijk, ja, het liedje gaat er zich een aantal vragen stellen. Wie toeskomen, ruzie met de vrouw, overal een nergens, nummer op allemaal. En iedere keer de vraag achteraan, hoe dan? En toch gebeurt het. En ja, beleven ze die avonturen. En dat allemaal in dat liedje uitgebeeld, ook in een clip. De mannen uit veulen. Goed zat, ze zijn erbij. Dikke proficiat. Even denken, toen geeft hij bij L1 de studio uit. Meteen rechtsaf, dan komt ze bij stoplicht, geeft ze links. En dan kiest ze een berg voor een kiezen. Dat is zich nogal lang terug. De Rasberg heet daar. Dan kunt ze boven en dan bessen bij Dislui. Van de spas en dat volume komt uit de kas. De gesluchting in de boek moet het voeders weg doen. Dus dan burgers even aan de rotte vast. En zet bij carnaval de Polonaise gang. Dan gooit weer alle kilo's in de schijn. De beer nog niet. En de zeepek om de piek. Deel ik doen zoals we wachten in de koelkast. Ja, kijk, en voor de lui die dan van de topografie zijn, dan kunnen ze uit een berg in tabliet. Aan het eind van de Lange Berg. Bij 4 ton. Dat klopt, bij 4 ton. En dat zijn Robert, Giel, Michel en Philippe natuurlijk. En dat zijn, laat ik zo stellen, stevig geboede mannen. Dus de zwaargewichten van de spas. Dat zou ook zomaar een erepredicaat voor hun kunnen zijn. De tekst en muziek, dat is van een heel bekende man uit die omgeving. Maurice Pleumakers, natuurlijk bekend als een van de gelinden. Doen zelf niet meer met, maar hij is in elk geval van de partij met dit liedje. De zwaargewichten van de spas 4 ton en een dikke proficiat. We waren gans aan het begin van deze uitzending in een plaats. En daar komen we nu weer terug. Wiert,
Dat is de plaatsje. Dat is de plaatsje. En Stefan Wolter, dat is de uitvoerend artiest. En niet zomaar immers in Weert, want daar was in 2024 de stadsprins van de Rogstekers. En dat is een van de organisatoren samen met de stichting Bospop in 2027 van het LVK. En inmiddels is dit inderdaad het tweede lijntje al uit Weert. Ja, en dat is eigenlijk de la die opgetrokken wordt, waar allemaal spullen van de vastelavond uitkomen. Schmink, confetti, pruiken en zelfs een kunstgebied. Enfin, ik zou zeggen, kijk de clip, loester het lijntje en je weet wat er nog meer uitkomt. Allemaal om dat lekker feestje te vieren. Stefan Wolter, nummer 18, zit dus in de eerste halve finale. En de proficiat richting Weert. Nu komt toe, Maurice Hoed Sittert. Weerzand Stiervelen, wat staat hier? Oogstevelen. Oogstevelen. Ja. Ja, en mensen daar een beetje Engels van maken. Zullen de boots. De boots. Ja. Met vlakken, confetti vult de roet. Ze stinken, nog drinken, gewoon aan en niet meer goed. Ze dragen niet dagen en willen nooit naar huis. Ze geven niet leven, niet vastelovensboots. Vastelovensboots. Wow, wow, vastelovensboots. Wow, wow, die willen niet naar huis. En die vastelovensboots. Ja, halve finale plaats voor Hulsberg. Ja, een beetje bluesachtig leedje door Soest natuurlijk. Vorig jaar zat het nog in de rollercoaster. En de rollercoaster had het ook in oktober maar getreffen, want toen is het getrouwd. Het komt uit Hulsberg uit voor Parkstad. En Frans Hermans is de schrijver-componist van Vastelovensboots. Proficiat Nadine, oftewel Soest, doe best daarbij. Dat geldt ook voor deze oud-winnaars. Dus wij doen het op karakter. De reugen groot van langzaam naar wat zachter. Vanavond doen we alles op karakter. We gaan van luurwinkels dat niet meer zien. Wij doen het op karakter. Braaf is dat schuiven we naar achter. Vanavond doen we alles op karakter. Meer die respect van de pien. Hij niet als altijd. Proef maar eens dit. Proef maar inderdaad, Tamara is ook een van de schrijvers van dit liedje. Dat deed ze samen met de Roel Gommans en Jules Rijvers. En Roel en Jules tekenen ook voor de compositie. Dan komen ze goed voor IJsselstein uiteraard. En ja, we kennen natuurlijk allemaal van het LVK 2024 als winnaar toen met Ooyen blieven holen. Ja. Proficiat Stefan Tamara Zunt erbij. Daarmee is de eerste halve finale. Opname 8 januari. Uitzending 9 en 10 januari compleet. Is misschien handig voor de matchschrijvers. Maurice vindt van nog even herhalen weer door allemaal inzet. Want we begroesten met de start nummer 1. En Weert, Mark Gruithuizen. Hey, hebste alles is erbij in de eerste halve finale. Dat klopt. En de nummer 2, het liedje Moos van Shirley en Roger uit Maastricht. Spaspartout uit Venlo, alles op 11 in de eerste halve finale. En op... Ja, daar heb ik hem te pakken. De nummer 4, lege beurzengarantie, half getroffen uit Neer. Weers uit Kapel, oftewel Panningen, het Masker nummer 5. Uit Stamprooi is de nummer 6. Ik heb een stam ontdekt van Man en Pek. Uit Heerlen, Sam en Stan, beste zon de nachtvink. Och, die zijn erbij. Uit Venlo de nummer 8, Wat een Proter van Björn van Benkel en Ken en Robbie. Limburg werd Ian, Mike en Kira uit Oostrum, die zijn erbij in Heidse. En feesten in Brunsen met Ivana op nummer 10, de Vastelovens Afterparty. Op 11, niks, de prins en oudprinsen van de Graashoek. En uit Els is afkomstig Ivo van der Bijl met nummer 12, Dit wordt het dan. Horst, nummer 13, Heitensoep, Gekkenhoes, ze stond in de halve finale. Nummer 14, Het Glaas na de laatste van Timo en Dave uit Nustad. 15 is voor Rempetem, de winnaars van vorig jaar. Wat een verhaal. Nummer 16, Hoe dan van Goedzat uit Veulen. 14 uit Bergen Tabliet, de zwoorgewichten van de Spas. En dan nummer 18, Laai die Laalig van Stefan Wolter uit Weert. De Vastelovensboots van Soes uit Hulsberg zijn in de eerste halve finale present, proficiat. En de laatste uit de eerste halve finale is nummer 20 op karakter van Preufmar uit IJsselstein, Noord-Limburg. Daarbij is de eerste halve finale compleet. Mensen er nog kaarten voor willen kopen, wat moet ze dan doen? Ja, ik zou zeggen vooral blijven luisteren, want na deze uitzending om 9 uur dan gaat de digitale bestelling open. Dat gaat allemaal via de website www.stichtinglvk.nl. Daar wordt ze vanzelf dan naartoe gemanoeuvreerd om kaarten te kunnen kopen voor een van die 3 halve finales. Mooi, zometeen gewoon voor de tweede halve finale vullen. Even plassen, even putje beer of een tasje koffie. Hij is de klomp. Is dat nou leuk? Is dat nou gasten? Je met een optocht met chauffeur de prinsenwagen. Confetti houden
smeert er en vergwijde. Vergwijde alles vol. Een vrouw zegt half gewijde. Wat is die doe van de lol? Ik kom hier met mijn kinger. Met die ben ik nog kwijt. Begraven onder meters van de rotzooi. Dat is wie. Is dat nu leuk? Is dat nu vast geloven? Moet dat nu echt? Dat levert toch alleen maar klachten. Of is dat nu leuk? Is dat nu vast geloven? Johan Dobrecht en Joeks en Pek. De kinderen lachen is toch top. En of dat een mikzelf is of de grootste zeur. En zijn 1 op 11 is hou ik de spiegel voor. Is dat nu leuk? Wat houst ik dan gedaan? We kijken leven, leven, leven. Leven met een lach. Hele krieken veel gebeen. Een levensleuk zingen. Die dachten echt tot veer. Cultuur nog komen brengen. Met pieper worden uitgeroost. De chaos wordt compleet. Toen heven ze op ene oos. De buurt die zorgt ze neer. En nou ons moest een diva op die vroeg. Is dat nu leuk? Nee, niks drinks, doe ze deur op. Laat ik alleen een breuk. Is dat nu leuk? Is dat nu vast geloven? Moet dat nu echt? Dat levert toch alleen maar klachten. Of is dat nu leuk? Is dat nu vast geloven? Johan Dobrecht en Joeks en Pek. De kinderen lachen is toch top. En of dat een mikzelf is of op de grootste zeur. Als het 1 op 11 is, hou ik de spiegel voor. Is dat nu leuk? Wat houst ik dan gedaan? We kijken leven, leven, leven. Leven met een lach. En nog toch Nederlanders wat de ramp is. De wet zegt carnaval is. Dat alles ene zand is. Ja, ja, ja. Is dat nu leuk? Is dat nu vast te loven? Moet dat nu echt? Dat levert toch alleen maar klachten. Of is dat nu leuk? Is dat nu vast te loven? Johan Dobrecht en Joeks en Pek. De kinderen lachen is toch top. En of dat een mikzelf is of de grootste zeur. Als het 1 op 11 is, hou ik de spiegel voor. Is dat nu leuk? Wat houst ik dan gedaan? We kijken leven, leven, leven. Leven met een lach. We kijken leven, leven, leven. Leven met een lach. De klomp. Is dat nu leuk? En Luc Volders, de frontman, had beloofd dat ze zich volgend jaar wel inschreef. Anneke was een nieuwtje. Dus boven hoop ik dat ze zitten met te tikken. De klomp of een afwaging ervan. Volgend jaar weer een poging naar het LVK. Goed, we gaan beginnen aan het vullen van de tweede halve finale opname. Beetje vreugde in de oven op 9 januari. Bombardoon en Heidse. De uitzendingen op 16 en 17 januari. En dan kent ze voor die artiesten gaan sms'en. Maar ja, we moeten ze bekend gaan maken. En we beginnen in Beek. Altijd met dich en nog nooit meer bos. Altijd met dich, door is alles met beugels. Van kleins af aan, dus er altijd met gewaar. Dat is wat dit gevoel zo bijzonder maakt. Altijd met dich, zonderlijk niet. Ik zit in die hart en dat maakt dit compleet. Altijd ja, altijd ja, altijd met dich. Vastelovend, voor altijd en mee. Ja, Kelly van der Lump. Ja, eigenlijk een openbare liefdesverklaring natuurlijk. Altijd met Dave van Kelly van der Lump Beek. Geschreven ook en gecomponeerd door Kelly. En dat deed ze samen met Ruud Limpens. Ja, en Kelly bezinkt eigenlijk alle Sean Dinger die ze heeft metgemaakt van kinds af aan. Vanaf 8 jaar zinken daar tot nu. En dan wat te verslaan met haar tijd. En mocht ooit het einde er zijn van haar, dan zei ze: ik ken het zonger dicht, dan nog blijft te verslavend hoor. Dus prachtig liedje, nummer 21 in de halve finale. Ja. Proficiat Kelly. En verwoorden al een keer en neer. Door kan we nog een keer gaan feliciteren. Als ik ergens gedacht moet werden, dan dat tegen de hemelsnaam niet. Die wordt op vlucht of laat.
vastelovend en wie. Dan zeg ik nog een zoek of twee. We mogen nooit te vergeten geteen. Vastelovend, ik hoor er wie. Dus dat tegen hemelsnaam wie. Ja, reken maar dat toch een tapje weer neer, hè? Ja, dat denk ik ook, Jan. Want ze hebben al een keer eerder het overwinningsvocht maar gepruiven van de leedjesavond van de Quibus uit Neer. Het grote koor heeft het natuurlijk over uit Neer. En Bas Kereltjes, dat trouwens ook te horen is in de podcast van 50 jaar LVK. Dat is de schrijver en Dwayne Horbach, dat is de componist van het hele gebeuren. En eigenlijk een hele leuke zeg maar kwinkslag in het liedje wat ze doen. Ze vergelijken het bier met de personen en dan tappen ze zichzelf met de vastelovend. En is een superheld in een clip, dat is Lei. En dan zorgt dat als dorpsheld alles in orde komt en de mannen prachtig feest kunnen vieren. Ja. Grote koor en Lei dus op naar de halve finale. Vergroot naar het zuiden, zuidoosten van ons provincie. Zolang wie hij je beleeft en zolang de muziek speelt. Vastelovend leven, dat is wat iedereen wil. Kruiding in de oeren en hop dat het vol was. Het fundament van vastelovend, liefde, vriendschap en de span. Dit is Boches, de Herringbieseren. Dat klopt, ja. En het liedje dat heet het fundament. En daar refereert ze eigenlijk aan dat de vastelovend altijd blijft bestaan. Altijd veranderd weliswaar, maar de kern blijft altijd bestaan van vriendschap en spas. En daar aan iedereen aan met wil doen. En dat hebben ze op een prachtige manier beschreven. En het eigenlijk schrijver en componist Piet Gottschalk hartstikke geregeld. En een dikke proficiat richting Boches en richting Gulpen. Alle harten knallen open, Limburg van het feeste graag. Dus als die engel heeft gesloten, de moedertrommel sleept ons waar. Hoe alles huis is opgesloten, geen eentje feestvrucht die niet staat. Knallen al ons harten open, het was de Londense weer raak. Ja, Dwayne en Sianne hierover. Ja, dat klopt. En Dwayne is de schrijver en de componist van dit liedje. Alle harten knallen open. En eigenlijk beschrijven ze daarom met dat de vastelovend de luur raak. En dat dan een hart openen om alles te vergeten en lekker te feesten. En dat is eigenlijk wat Dwayne ook deed. Als veelzijdige tekstschrijver, componist met een eigen studio. En het zelfs de top 111 in Meersen overgenomen te organiseren het komend jaar. Dus veelvuldig en veelzijdig LVK-deelnemer. Maar nog veel meer ook ter boete. Springlevend is erbij dus in de tweede halve finale. En het geldt ook voor Anne Bink. Ja. Kom, met ons aan de knallen. Loopt in wie maar vallen. We geven volop kaas, want vandaag zien we de baas. Strand, de rolwijn van vlammen. Kom, met ons aan de knallen. Loopt in wie maar vallen. We geven volop kaas, want vandaag zien we de baas. Strand, de rolwijn van vlammen. Anne Bink dus naar de halve finale. Dat klopt. Met eigenlijk gaat wat voor lange tijd alleen maar bij Big Benny hoort de Geefgaas. Dat heeft hem natuurlijk wel duizenden keren geschreven. Maar nu is het Anne Bink uit Venlo. Dat zijn 6 mannen vandaar die vorig jaar een debuut maakten in de finale. En toen op de 11e plek eindigde. Het is trouwens al het derde liedje uit Venlo in deze lies. Dus wat dat betreft zijn ze stevig op weg de hofleverancier te werden. Gaas. Zo klinkt het, hè? Ja, Geloof ik, zo, bij Big ja, Benny. ja. Nou, een dikke proficiat richting Venlo. En daar schikken we ook naar Elsen. Ja. De tjenen, een kleine schwere man, die een vleugel gedacht, fladderen omhoog. En als ze dat gefladder was omschreven, dan wil ik overal wel met hem blijven. Naar het zingen, weer vastelovend sterk smeet hij zijn vleugels toe en vliegt van op naar weg. Daarom schrik ik gezellig weer mee. Van de tjenen, genieten van plezier. Volgens mij als volger van het LVK herken ik deze muzikale signatuur wel, hoor. Toch? Dit is Ja, Quinn, zeker. hè? Dat is Quinn Mammerdam, dat klopt inderdaad. Ja, natuurlijk kennen we hem. En inmiddels natuurlijk kent gans Nederland hem met de vertaling natuurlijk van Vandaag nog Blikkendag. Ja.
Nena Sprongmans uit Eilse. Dat is trouwens de tweede ook uit Eilse. Dat is de zangeres. En het liedje gaat duidelijk om het fladderen, het zwaaien met de armen. En dan het steken van het maken van plezier. En vanuit de tenen geneten van plezier. En dat zus wie Vulke dat deed dwars door de vastelovend. Van hot naar her fladderen. Nena Sprongmans naar de tweede halve finale van het 50ste LVK. Proficiat. Nu is het weer langzaam tijd dagig zoeken. Voor het oud-prinsen, net? Ja. We hebben het nog altijd op de heupen. Als het vasteloven is. We hebben het nog altijd op de heupen. Al zien we niet meer op zo'n fris. Het jode piet, het rammel, de kras en het krak. Maar met ons beste windje vuur wordt daar niet doorgezakt. We draaien, zwijgen, zwieren, dat is toch niet normaal. Zeg eens door een dokter in de zaal. Tweede keer in Capelle. Ja, dat klopt. Deze keer op nummer 27 met de oud-prinsen uit Kepaal. Uit Panningen natuurlijk, dan Noord-Limburg. Robert Jansen is de schrijver en de componist is Willem Haldens. En eigenlijk is dit heel grappig gedaan, want oppenheupen, dat is natuurlijk een uitdrukking ook. Maar het is verwist ook naar allerlei ongemak wat de mannen allemaal vuilen. Of dat nu in de heupen is, in de knie, aan de been of wat dan ook. Allemaal met vastelovend vieren. Maar uiteindelijk toch Polonaise lopen, want geen belemmering om te feesten. Een knipoog, dat wordt gevraagd als er een dokter in de zaal is. En dat hij dan zegt dat ze ondertussen allemaal goed APK, dus oud-prinsen, Kepaal, gekeurd zijn. Nou, op en huppen. Het liedje is erbij in de tweede halve finale. De vaan kan ook nog het hoger en heerlijk. Betekent hier niet stoppen, geld. Daar steekt het dan gans op een gereun. Daar komen volle gas goed. Rood, kind ze gewoon negeren geld. Zal nooit oranje werken. Dan is de stemming in de boel. Joy Blijdenstein. Leuk. Ja, dat klopt, ja. Dat is de zanger. Die wordt in november trouwens 2 keer 11 jaar. En dat zingt ook bij de coverband Tonight. Het tweede liedje deze avond uit Heerlen. En natuurlijk de oplettende loestraar het al gevonden. Het stoplicht en vastelovend. Alle twee zeg maar rood en groen erbij. En een beetje geel, maak ook een beetje oranje, zet er dan. Maar laat ik niet tegenhouden. 4 vastelovend. En dood wordt je zinnen op. Lekker samen. Spas en plezier maken. Dat is wat er bedoeld met zetten alles op groen en door. Ja, en het tweede liedje van Frans Hermans, de componist. Ja, erbij. inderdaad. Ja, Klopt, inderdaad. schreef componist bij dit liedje. Tweede halve finale voor Joy, dus dikke proficiat door richting Heerlen. En we gaan nog een keer naar Roy, maar het staat net een andere Roy, zeg maar. Lekker belangrijk, maar gewoon niet druk. Het is vastelovend, dus blijven geluk. De glazen zijn vol en we joeks in een bol. Nieuwe zier en ons nog wat maakt. Lekker belangrijk, maar gewoon niet druk. Zo'n dag als vandaag kan niet meer stuk. Dit is ons moment, puur geluk. In dit geval Van Roy. Roy. Ja, dat klopt. En ja, ze zeggen dit is ons moment. En ik denk inderdaad dat er gejuich wordt in Venrooy door het Neveneen. Met het liedje Lekker Belangrijk. Willy Voeste schreef het en Jan-Willem Reuling is de componist. En vorig jaar zongen ze nog in de halve finale met het liedje Bucketlist. En ik denk dat ze dit nu kunnen afstrepen. En ja, het geeft natuurlijk allemaal de relativiteit aan van Lekker Belangrijk. En het is grappig, want het gaat aan de ene kant over vasteland. Maar als je de clip van hun bekeek, dat is prachtig. Gewoon met een caravan op vakantie. Met een vuurkorf zitten, volle glazen en barbecue. Maar toch iedere keer die uitdrukking erbij. En ook wie ze het ervaren als lekker belangrijk. Ja. Dan met is Van Roy nog een keer erbij met Neven. En dan nog voor het nuits gewoon voor de nummer 30 bekendmaken. Dan kiest zo'n koude gel op die boek. Dan geeft een soort microfoon op. En dan ziet je van alles. Het einde was de lovenschap. Ik hoef niet lang te kijken, nee, ik zie het rijk. Het einde was de lovenschap. En bliek je niet te kloppen, dan zit je me wel lekker. Doe ik zo de nek op, er is geen zorgen met. Maar toch zit er aan een schuutje dat er sneeuw nog zit. Het einde was de lovenschap. Aan levenszus en humor geen gebruik. De 20 weken echo. Ja, dat klopt. En ja, ze zien gaat heel apart. Het bliek uit het liedje waarvan is geschminkt de baby met 20 weken. Dus je weet, oké, die kenjakamer die moet rood heel groen werden. En ja, dat bedenk als ik met de geestelijk vader, om het maar aan die termen te houden van de echo. Dat is Maurice Pluimakers. Daar kwamen we al eerder tegen. De man inderdaad van de Gelinde. En ja, ik denk dat het een prachtige compositie is voor Parkstad Arends Genoot. Verzend dan met halverwegs voor hand 30 halve finalisten bekendgemaakt. Zometeen naar het nieuws, de laatste 30. Dan half voor de 60 compleet. Dan kennen we op naar de Bombardon in Heidse. Vlak na een jaar voor de halve finale. Spessoe.
Bokkenrijders. De spektakel.
schrijven, heb een paar dagen geen tijd. Ik gewoon op gehoord, maar hier ben ik kort. Stiefig wil vol met de allerschoonste spiet en geluk. Mich rustig aan doen is mijn plan. Maar dat is jammer, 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 jammer dan. Jammer dan, want achter de klink van de koek, daar zijn we verloren. Daar liggen weer 4 dagen lang de prachtigste gevonden. Pak ze die kroeg, de klink, dan werd ze vanaf één ding. Achter de klink van de kroeg, daar zijn we verloren. Leef dagboek, ik ben nu halfweg. En al 2 dagen als laatste door de voordeur geveegd. Ik heb dorst opgespaard en verrollen bewaard. Want ik heb nog een paar schoon bladzijden slecht en geluid. Mich rustig aan doen is mijn plan. Maar dat is jammer, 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 jammer dan. Jammer dan, want achter de klink van de kroeg, daar zijn we verloren. Daar liggen weer 4 dagen lang de prachtigste gevonden. Pak ze die kroeg, de klink, daar werd ze vanaf één ding. Achter de klink van de kroeg, daar zijn we verloren. En straks op als woonzicht, dan is het gedaan. Dan vul je op mijn dagboek een lach in je troon. Want schepen voor welke en rozen voor goon. En vaste loving blijft altijd bestaan. Pak ze die kroeg, de klink, daar werd ze vanaf één ding. Achter de klink van de kroeg, daar zijn we verloren. Daar werd ze geschoren. Drink weer en ook jonge kloren. Die kwaad van ons is geboren. Zo zijn wij geboren. Net naar de halve finale van het LVK. Want de Fransen al uitgewinkt. Collectief Hondervel wordt dat. En de klink van de kroeg om 9 op 8. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. Ja, welkom terug verzund halverwegs. Voorhand de eerste halve finale gevuld. Voorhand de tweede half gevuld. Wil ze een beetje bijblijven en teruglezen? Dat kan op de socials van de Stichting LVK. De organisatie van de wedstrijd. Maar ook bij ons, bij L1, bij L11 Live. Daar vindt ze het allemaal terug. Het overzicht. En nou ja, ze werden overal wel bijgewerkt. En de appgroepen gewoon dronken. En de cafés zitten vol. En het is overal wel gezellig. En het is overal ook spannend. Want ja, er zitten nog maar 30 plaatsjes. En dan is het vol. 188 liedjes tot begoesten van met. En we gaan al naar 60. Wat gaat dat dan toch vlot? En we moeten dan toch ook stiekem nog eens een hoop jullie teleurstellen. Maar ja, het is een wedstrijd. Ja, er kunnen in dit geval maar 60 lui gelukkig zijn. Ja. Althans, meer lui, maar 60 nummers gelukkig zijn. Met die grote koor erbij zitten er natuurlijk meer dan 60 lui. Nou, daar zitten wel groepen bij. Dat is wel behoorlijk het Oorprins en dergelijke. Dus verzond, je meer lui vroeg maken dan 60. Dat is ook wel lekker. Over een 50 minuten, dan is het verdekt door. Dan weten we het allemaal. Dan kan ze toch allemaal rustig terugkijken. En misschien gaat meer nog wel verdiepen in de leedjes die er zijn. Maar eerst met vliegtuigtempo deurig in de tweede halve finale. Een helje.
Dat klopt, en dat doven met Alaf Airlines. Dat zijn allemaal piloten en stewardessen die opgericht zijn in dit groepje samen in 2010. En ze hebben alles in eigen hand. De teksten, componeren en de uitvoering allemaal zelf. Dus het hele knappe prestatie van Cindy Zelen en Rob Zelen. Dat zijn de twee trekkers erachter. En ja, de vastelovens knaldrang is eigenlijk van de voorpret tot de vastelovend zelf. Dan gaan ze zich begaaien en dan is de vastelovend helemaal van hun. En als dan de knaldrang komt, dan ploft de boot. Met mannenmacht vieren ze 5 dagen vastelovend. En dan zijn ze eigenlijk, zeggen ze, het ganse jaar door altijd klaar voor. Ja, start nummer 31 dadelijk in de tweede halve finale van het LVK. Ik zou op de volgende deelnummers het motto willen plekken: truc van weg geweest. En door is snel, heel het tegenval. Het zuidje goed een spruitje, maar vanmiddag geeft ze los en juist te nauw. Jo, dan winst het wel. Als nou weer op het tafelclub is carnaval begonnen. Ze stuit dan in de roos met haar hakken allebei. Club Oost, alarm en chique zakken. Hey, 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 nou. Vliegen snel en snel. Voor elke vastelovend is gek een beetje zo wie nou. En een brokervaring dit, hè? Ja, eigenlijk hebben ze geen introductie meer nodig, denk ik. Als ze 4 keer het LVK gewonnen hebben, spik en span uit Zuster natuurlijk. Goed komend voor Midden-Limburg. Niek Dirks, dat is de schrijvercomponist. En ook de schrijvercomponist is Jos Wakkers samen met Jo Huinen. En dat liedje allemaal over Nel die zich verkleedt in een tegerval. En het roept me een beetje toch op die stijl van Patty Bart, zal ik maar zeggen. Hè. Nel is snel en vrijgezel, zeggen ze dan. En ze krubben op de tafel, ze dans rond. En dan is het feest voorbij. En dan denkt ze dat Nel naar huis gaat, maar dan steekt ze opeens bij de kastelein voor. Dat is Michel. En laat hem nog eens een berenvel dragen. Nou, de rest dit zich gooien. Ja, spik en span is erbij. Oetzuster in de tweede halve finale. En van de noodrem nu. Wees in de zaal, ik ben present, ik ben de levensgenieter. Mijn beste ik, gemaan het leek, ik ben de levensgenieter. Het feedback pensioen van het lachen en tronen van geluk. En jong op te wachten, van lachen in mijn stuk. Er schijnt me niet verspiller, leef ik vol met gooien zeilen dat ik levensgenieter ben. De noodrem van de trein van Tim Hamers, onze machinist en zanger. Ja, dat klopt. En hij komt goed voor Landgraaf. Dus eigenlijk, zal ik maar zeggen, de plek waar het komend jaar het LVK plaatsvindt. Het gouden 50ste LVK op het Megalandterrein in Landgraaf. Tim Hamers, de machinist, schrijvercomponist. En als schrijver heeft er ook de hulp ingeroepen van Bas Poels. Ja, en hij wint een staatsloot in het liedje. Hij bood een feestje voor het leven. En dan, daar is eigenlijk zijn motto gewoon van alles moest ik kennen geneten. Een levensgeneter. En dat deed er. En dat zie je in een clip schon terugkomen. Iedere keer komt er zo'n pakjesbezorger langs. Hij weer gaat Jones brengen om uiteindelijk een feest van je welste te leven. En stiekem verstopt in de clip de sambafoon van L11 Alaaf. Ja. Doch Tim Hamers, hoe laat gaat dus tegenwoordig? Is erbij, dikke proficiat. Nou Tim, vrouwen net een beetje over die groepen, dat zijn dan duk oud prinsen. Maar soms vindt het zich ook in de sport. Ik moet nog terug, ik moet nog terug. Ik moet vandaag nog even schoon. Ik moet nog terug, ik moet nog terug. De vastelovend is voor mij nog niet gedaan. Dan zijn er ene kleine muntje. Drink ik vandaag een laatste rondje. Ik moet nog terug voor de rest. Dan zijn er allerlaatste muntje in de test. Het zijn die piepende zolen hè, in de sporthal. Ja, Volleybal is inderdaad. dit, ja. Van de veteranen van Revok. En dat is een volleybalclub uit Reuver. En de mannen die sporten, die volleyballen. Maar die zingen ook samen. En onder andere met het liedje het allerlaatste muntje in de tas. En dat doen ze eigenlijk zo. Want ze denken eigenlijk dat het feest is afgelopen. En dan vindt ene nog dat muntje in de tas. En dan net een goalreden. Een alibi zeg maar om de volgende dag nog te gaan. Ja, en eenmaal in de kroeg. Dan kan ze natuurlijk niet op één been staan. Dan gaan ze meer kopen. En voordat het wit zit er weer de ganse avond door feest te vieren met veel meer muntjes als dat ene wat overwacht. De Ruiver is dus erbij met de veteranen Revok VCB. Allerlaatste muntje in de test. De dikke proficiat. Dit voor een plaats nu over al dukkers geweest zijn deze avond, ja? Zo waren dromen gemaakt. Sauber en sauber. Morgen ontwaakt. Vieren wij de die terug. Want als het op was,
gaan weer druimen gemaakt. Want dit is Royens. Ja, dat klopt. Alweer een liedje uit neer, het derde inmiddels. En in dat liedje komt de druimauffeur van Niels Segers, een van de leden van de groep. Want dat wil Ger Vorsweren van de Quiebussen. En laat dat nu helemaal uitkomen, dus Sine Druim wordt morgen gemaakt. Ik moet wel zeggen dat in de Quiebussen, die hebben geen prins, maar een Vors. En dat is dan natuurlijk hartstikke chic als hij dat wordt. Vors Quibus, de 73ste. Het liedje is geschreven door Bas Kuiltjes. Daar kwamen we al eerder tegen met het grote koor. En Pim van Weilik, dat is de componist. Ja, een dikke proficiat. Nog een keer richting neer, of nog neer, her, moest ze dan gelukkig zeggen. Voorhand het over het dorpje, waar net onder meer al het oud prins over elkaar heen aan het gelegen. Nou, dan kennen ze nu weer op feesten weer. Ja. Want weer de Graas ook, hè? Ja, dat klopt. En het is de groep De Afterparty. Waarom ook niet? En het is geschreven en gecomponeerd door Fabienne Peters en Jim van Ooyen. En grappig eigenlijk natuurlijk dat het ook weer over een afterparty heet in dit geval. En ja, het is misschien ook wel een mooie gelegenheid om even te zeggen dat het LVK Landgraaf ook een dag later nog een grote party heet. Want dan hebben ze de Verslager Meets Symfonie op het programma staan. En ook dat is alleszins de moeite waard om als een soort van afterparty 2 dagen feest te vieren in Landgraaf. Nou, dat is voor wat dat betreft gans compleet. Dan kennen we weer terug naar Else. Weer zien de shopverjagers, vastelovensmakers. Al is het dag, al is het nacht, verliezen hoe ze volle kracht. Weer zien de rundjescheppers, nacht van storbelevers. Die wordt met pilse lijf verzacht, de vastelovens heel te wacht. Weer zien de brekkers van de nacht. Ja, daar is ze weer. Claire. Ja, Claire inderdaad doet Else. Het drie leedje uit Else inmiddels, uit de westelijke mijnstreek. En ja, eigenlijk is het een schone aansluiting bij de afterparty natuurlijk. Want bij de afterparty heb ze lu nodig, in dit geval de Nachtbrekers. En daar zingt Claire Dekkers over. Weet je, dat zingt al sinds de 9-jarige leeftijd op de bühne gestangen. In 25 waren nog finalist. En ja, nu weer erbij. En dan zeven waren natuurlijk wat het wordt in de halffinale of het weer de finale weer te bereiken. Schrijver van het liedje is Robert Bux en componist is Luc Op de Kamp. Nou, proficiat Claire, proficiat Else, nummer 37. Dus tweede halve van het LVK. Het geldt ook voor de volgende groep, waarbij ik erg benieuwd ben naar de kleding van dit jaar. Ja. We zien de pioniers, vader was een ogen, op de avonturen uit wanneer vader het begin. Wie ze net zien we wat verschrokken, door al het plezier is getrotseerd. De vader en de polonaise tot een onbekend café. Als de joes in het vizier kunt zien we van de partij. Deze expeditie, dit is in volle vaart. We zetten van zijn ogen op de kaart. Nou, zo is als dansmarietje komen we nu weer. Ja, dat neem ik aan van niet. Maar ja, die vorig jaar gekeken hebben, gevolgd hebben, die weten natuurlijk dat, zie dat waren in dat dansmariekenparkje. En daar hebben ze denk ik wel heel erg veel harten met gestolen. Ja, zo'n panty gaat op een gegeven moment ook lekker zitten gewoon, hè. Dus wij weten het net wel aan. Dat weet ze maar nooit. Toen zei ze het, ik heb het nooit ervaren, maar heeft dat hier langzaam een bekentenis aan doen best. Joeks in zich, zullen we maar zeggen. Moebergen Boys uit Horst, Noord-Limburg, dat zijn de artiesten. De Moebergen Boys hebben het liedje ook geschreven en de componist is Willem Heldens. En ja, ze zingen eigenlijk over een expositie hoe ze ook komen, waar de Joeks in het vizier komt. Daar zijn ze bij en vieren ze vastelavond. Universeel aan alle kant. De Moebergen Boys zijn erbij. Proficiat. Intussen scroll ik even door de app om te kijken wie het café heet dat over een paar seconden gaat ontploffen. Oh ja, we hadden me geappt, Café de Prins. Soms zit het mij en soms zit het tegen. Is weg te snel door de koptoon gestegen. Soms zit het mij en soms zit het tegen. Nog sloeting stiep, nog hoesten bewegen. En met de vaste loving leven weer op goed geluk. Het glas is half vol en maken ons vandaag niet druk.
ze vorig jaar te gast gehad in ons televisieprogramma Het Vastelovenscafé. Het zijn emotionele jongens. Ik denk dat er nu al na de ogen zijn geweest. In de Oostpol. Ja, soms zit het mee en dan komen we ook trouwen en tronen van geluk. De Doospolse oud-prinsen uit Ospol en Baspoels, dat is de schrijver. En heel grappig, daar komt de trein wel langs, want Tim Hamers, daar kwam we juist tegen, dat is de componist ook bij dit liedje. Dus zelf ook halve finalist, maar ook op deze manier eraan verbonden. Station Ospol-Zuid. Ja, zo gaat het, ja. Toet. Ja. Nou, ze zijn erbij, de Oostpolse oud-prinsen. Dat werd dan in ieder geval gezellig door in de Bombardon en Heidse bij die tweede halve finale. Die voor bijna voorhand nog maar één liedje te gaan. Dit liedje. Van Limburg leed het bed in de rij. Dat zit verborgen diepenig en ook in dit refrein. Zolang we nog maar samen zien, ons echt zal overschoon. Dan struikelt de joekstore ploos. Kent ze dan niet baby zien wij dit? Dat het Van zijn een Blierik. Ja, inderdaad, met Sharon Milk op suiker, met het hart voor vastelovend. Frank van den Broek, dat is de schrijver en de componist Mirte van Dijk. En dit liedje net gewonnen, de liedjesavond van de Wortelenpin in Blerik dit jaar. En ja, eigenlijk zingt Sharon normaal ook in een groepje dames, maar deze keer heeft ze dit liedje solo opgenomen. En daarmee steeds op plek nummer 40. De laatste dus in de tweede halve finale van de 50e editie van het LVK. Die nu dus compleet is opname op 9 januari. In een vroege avond in de Bombardon in Heidse. Met uitzendingen op 16 januari om 6 uur 's ochtends. En op 17 januari om 1 uur 's middags. Wil ze er nog bij zijn, die tweede halve finale. Omdat er in zit tussen kens of tussen leuk vindt. Na deze uitzending om 9 uur begint de kaartverkoop op de website van de stichting LVK. En het gaat misschien vlot. En dan zitten ze in een rumoerig café. Voor gewoon nog even in alle rouw met die deurgnemen. Weer er dan in die tweede halve finale steekt. Want we begoesten vuur het neus van 8 uur met het vullen daarvan. Met nummer 21, met Kelly van der Lump uit Berg. Altijd met dich is het liedje van dit jaar. Nummer 22 is als zich ergens getapt moet worden van het grote koor uit Neer. 23 is voor Boches de Herringbiesteren en het fundament. 24 is alle harten knallen open van Springlevend uit Gulpen. Och en de Bink uit Venlo is erbij Gef Gaas. En op 26 vooral ervoor met Nena Sponkmans uit Eilse. Oppenheupen van APK, de oud-prinsen uit Kapel. Uit Kapel dus, die zijn er bij nummer 27. Uit Heerle komt nummer 28 het stoplicht van de vastelovend van Joy Bledestein. Neven uit Venrooy is erbij lekker belangrijk. Dan nummer 30, 20 weken echo voor de plekband uit Arends Genoot. Alaf Airlines uit Helden, vastelovens knaldrang in de tweede halve finale. En nummer 32, Nel in haar tegenval. Een compositie van Spik en Span uit Zusteren. Tim Hamers in zijn eigen landgraaf. Nou ja, daar is het nog net, want dan komt de finale. Maar de halve finale, daar staat er dan wel. En dat geeft hoop levensgeneter, nummer 33. En nummer 34 is allerlaatste muntje in de tas van de veteranen van de Refok VCB uit Reuver. Neer, nog maar een keer. Royens en zo weer het druime gemak. Nummer 36, de groep is de Afterparty uit Grashoek. En waarom ook niet? Claire is erbij uit Elsen met de Nachtbrekers. En ook erbij is de Moelberenboys uit Horst met Joeks in zich op nummer 38. En zo ze inmiddels door stil zie een beetje in de Oostpolwerven, de Oostpolse oud-prinsen, nummer 39. Soms zit het mee. En de laatste in de tweede halve finale, de nummer 40. Hert voor vastelovend van Sharon Milkop, het suiker uit Blerik. Ja, daarmee is de tweede halve finale gevuld. De informatie natuurlijk op de socials van de stichting LVK. En Ella Verlaaf, zo meteen halve finale 3 voorkomen richting het 1. Het eind naar het mobiel gesprek zit ze aan die gsm geplekt. Het is klaar naar dat jaar van bereikbaarheid dat gans Limburg offline gaat. Dus als ze hier bellen schoon, is dat de reuntjesbel. De nu keihard blijft slaan. Zolang het hier nog vaste lovendjes. Hashtag mich niet bellen. En ik ben duchtig in de die vergis. Hashtag mich niet bellen. Al bericht op als woensdag does voor mij. Hashtag mich niet bellen. Zit vast en lovend in de
klom al geen moment meer op. Zit vast de loving in de kop. Dan neem ik haar goed niet meer op. Wel toch eine lood ik hem overgaan. Of zeg ik kind ik niet zwaar goed verstaan. En meld ik voor dat hij gaat zeggen kind. Ik rie nu net een tunnel in. Ik kniep er deze dag tussenuit. Mijn lemke kijkt nog lang niet uit. Zolang het hier nog vaste loving is. Hashtag mich niet bellen. En ik me duchtig in de tijd vergis. Hashtag mich niet bellen. Al word ik toch als woensdag toes voor mij. Hashtag mich niet bellen. Zit vast de loving in de kop. Neem ik de klom al geen moment meer op. Zit vast de loving in de kop. Dan neem ik haar goed niet meer op. Met vaste loving blijkt weer echt iedere keer dat verbondenheid zonder mobiel gegeet. Zolang het hier nog vaste loving is, hashtag mich niet bellen. En ik me duchtig in de tijd vergis. Hashtag mich niet bellen. Al weer ik tot als woensdag toes voor mij. Hashtag mich niet bellen. Zit vast de loving in de kop. Neem ik de klom al geen moment meer op. Zit vast de loving in de kop. Dan neem ik haar goed niet meer op. Ik zet de bel een jaar naar stop. Ik neem als woensdag pas weer op. Mich niet bellen van Marleen Rutte. Nu handviert toch gans de inschrijvingen omgespit, maar geen Marleen. Wat dan ben je? Nee, maar nee, dit jaar, ik denk mama van 2 kleine kindjes. Ja, joh. Dat gaat even voor, denk ik. Hè? Nou, dat snap ik. Dus nou ja, dat geeft toch wel ruimte voor anderen, zoals ze toch maar weer zien. Verhand nog het ruimte, verhand nog 20 plaatsje. We gaan de derde halve finale van het 50ste LVK vullen. Die werd opgenomen in de latere ochtend op 9 januari in de Bombardon in Eidse. Uitzendingen op 23 januari om 6 uur en om 24 januari om 1 uur 's middags. En een dag later is al de bekendmaking met de loting van de finalisten. Ja, het gaat in vliegende vaart nu. Maar laten we de iets maar eens gaan vullen. En ik hou het net... Ja, dat is een uurtje geleden ongeveer, gaat langer, over een soort van blokhut in Benseroor. En Benseroor, voor de lui die het niet weten, dat is een gehuchtje vlak bij Heerlen. En in die blokhut liggen de splinters nog rond, ik weet het zeker. Dat is Miserabel die dit nummer hebben gemaakt. En dat hebben ze geschreven samen met, en dat is heel apart denk ik, met Rob van Lieshout. Ja, en voor jullie denken, dat kun je bekend voor natuurlijk van Lieshout en Arts. En dat is natuurlijk een heel opmerkelijke combinatie. Miserabel en Rob van Lieshout. En de componist, dat nog bij dus Jules Rijvers. Ze hebben dus hulp gekregen en ja, ik zou zeggen een heel aanstekelijk jolololo. Dat is denk ik een kreet dat ze met vasteland volkens gaan horen, want daar kent ze overal voor gebroken. Ja, het is om het af te leren. Ja, sorry, nee. Dit is geen spaskapel meer. Dit is een showband geworden, dat u zei ook wel. En die interregionale samenwerking, dat mag we concluderen, dat weer wel immer normaler hè, in het LVK. Hè? Ja. Nou, dat is waar Limburg dan groeien is. Miserabel is erbij, proficiat. En van maken ook een felicitatie. Gewoon schikken richting Geleen. Vastelovend is een spel, ieder jaar opnieuw. De noten van een melodie, het sprits van een revue. Een masker in 1000 kleurtjes, wie hele sprookjesboek. We spelen met in het zoete verhaal.
altijd ja. Ja, Vasteloven is een soort van theater, hè? Pak die rol maar. Ja, inderdaad. En dat het Mootgootgezin, dat het liedje geschreven Maud de Chatinier, heb ik natuurlijk over vanuit de Wereldstad samen met Brian Raadste, ook de componist is samen met Maud. En ja, eigenlijk is het gewoon heel duidelijk. Ze draaien de Vasteloven de rollen om. En welke rol speelt ze toe? Dus met Angerwoord. Het is iedereen die met de Vasteloven gaat anders kunnen doen als het normale leven. En dat is eigenlijk de rode draad in dit liedje van Maud. Proficiat Maud, doe best erbij. Tweede halve finale. En ik zou het gewoon leuk vinden, en we gaan dat nu gewoon doen, om even naar Nijwier te gaan. Weer Vastelovens met Wiel en Nel. Wiel en Nel. Ovens, Jan Ovens. Waar is goed stel. Wiel en Nel. Nel die springt boven op een stoel. Wiel kriegt hem geen goed gevuld. Nel geeft een slinger aan de bel. Het laatste rondje van Wiel en Nel. Weer overheen, Maurice. Ja, we hebben het over een deel van Riet de Gek uit Nieuwweert. En uit Midden-Limburg dan uitkomend de schrijver en de componist van dit liedje is Huip van Deurzen. En via het Vastelovend met Wiel en Nel. En ja, Sjus hebben we nog gehoord. Nel was vrienden samen, maar ja, blijkbaar hoort ze dan toch bij Wiel. Ja. Ja, zo kan het gewoon, zou maar zeggen. En ja, Huub van Deurzen misschien nog leuk om te vermelden. De schrijver van het liedje dat jaar in de LVK-jury gezeten. Dus hij heeft misschien over de goede dingetjes opgepakt. En dacht, oké, en nu heb ik mijn kans. En knal ik hem naar de plek 43 in de derde halve finale van het Gouden LVK. Ja, nu kiest hij aan het eind van het jaar over die liedjes met de meest populaire babynaam en zo. Ik ken dat zo maar me voorstellen dat in Limburg Nel erbij gaat staan. Ja, dat is een trendnaam, ja. zo bleek. Nou ja, en de proficiat richting Nijweert, die zijn er dus bij in de tweede halve finale. En dan gaan we nu gewoon maar door. En dan gaan we nu maar gewoon nog een keer naar Kapel. Week over Voeze, hoeven de wekker niet te snoezen. Al die handjes samen sterk, smergens vroeg aan het werk. Met vergelijkensteun en doezen. Alles en iedereen met op de wagen. Een Vastelovens volksverhoezing per de boek. Niks te klagen, we trekken met z'n allen naar de kroeg. Ja, de clubkleuren zijn een beetje oranje-wit met het zwart, hè? Ja, dat klopt. Dat zijn de Quanten Dixek die kleren altijd dragen uit het derde liedje uit Kapel-Panningen. Tenminste, ja, ze gaan verhoezen, maar ja, normaal op het moment inschrijven waar het voor Kapel, dus dat staat dan vast. Dat is de datum, zeg maar. Ja, en we kennen natuurlijk Quanten Dixek, want de laatste jaar zijn vaste waarden nog in de finale. En ja, als je zegt, verkennen geen hoes kopen, dan gaan we maar naar de kroeg en gaan we het daar leuk maken. En geef zijn zo'n gelijk. Zo is dat. De Quanten Dixek zijn erbij. Eens even kijken. Verworen in Kapelle. Ja, wie lang deed ze er over om naar de volgende plaats te gaan? Wow. Half uurtje? Toch, dan best ze er wel. In Remung, ja. De Vastelovens klantenservice, die werkt zeer goed en nooit. Of het nu vroeg of juist en laat is, die wijten altijd rond. Dan bel ze 4 keer 1 of 2 keer 11 of 1 of 1111. Dan is het het wasmachine, dat is kapot. Ja, de meeste klantenservice gaan maar bellen de kiesbezet doen, hè? Ja, Althans, goed gezien. Ja. Dat klopt. Maar ja, Michel, Geert, Keup, Joep of Dominique aan de lijn kregen, dan kent ze de badmutsje, want zo heet die groep bellen voor de Vastelovens klantenservice. Ze komen uit de plek waar vorig jaar het LVK waren, of eigenlijk moet ik zeggen dit kalenderjaar, maar de vorige editie Remung waar dat Midden-Limburg. De schrijver van het liedje en tevens ook componist is Linjert van Riet. En de schrijver nummer 2 en componist 2 dan is Nick Brown. Ja, proficiat. Remung is erbij in de halve finale. En datzelfde geldt voor Vastelovens Hoogburg Kerkroa. Ja, dat is Roddo, de richtige ich.
doe mijn best, zullen we maar zeggen, om het goed te spreken. Ja, de echte ik, hè, betekent dat. Ja, dus het... eigenlijk een hoop stimmung met kabaal, oftewel radeau. Dat is in elk geval de betekenis. Het mich de voorzitter van het LVK uitgelachen vanmiddag. Dus het nummer is dus de richtige ich. En het is een 5-koppige formatie. Die hebben dit jaar in Kerkrade de eigen stad gewonnen. Nou, een dikke proficiat op naar de halve finale van het 50ste LVK. En wat zou dat dan leuk zien? Winst Kerkrade komt in de halve finale. Die is een landgraaf, dat is een katsensprung. Zoals in Kerkrade Zand. We moeten even bij de feiten blijven. Dit is nummer 47. Dan is het kost niet missen. De vaste lovers, die is daar de beste. Al niet de laatste, nog hij het zeker wijteloos. De kampioen in de gemme Uversloot. En we dachten in maar niet meer hoe toe gewoon. Want tegen Gijs eindeloos. Wees kampioens! En Max moet goed geproost, de vaste lovers. Mijn favoriete Venlose boyband is dit. Oet de Moord. Oet de Moord, Oet Venlo inderdaad, Noord-Limburg. En dat zijn Gijs, Jules, Willy en Bart van Oet de Moord. En de vierde, zo'n zeggen, inzending Oet Venlo. Het liedje beschrijft wie de herkenbare vasteloosvierder in de kroeg zich gedreigt met het pekske, de schmink en zeker niet naar huis toe gaan. Moeten wat veel eerder zijn tegenkomen natuurlijk deze avond. Job van Hoof, schrijver-componist. En datzelfde geldt voor Mark van Mullekom. Oet de Moord is erbij. En Heidse en de Bombardon bij de tweede halve finale. En datzelfde geldt. En die doen toch echt al jaren met. Ronald en Karin zijn erbij. Vasteloven is toch net die een vegen vinger. Daar zitten we hier allemaal aan vast. Het vuurt op iedereen van links tot eind zo gangen. Van vasteloven kunt ze nooit meer los. Het mag niet vies van Tjingeleboe, van Tron en Treuden van de Laag. Dat kunt ze van ze leven, hoe smira. Van de vasteloven kunt ze hier niet los. Nee, noes van ze leven niet los. En net voor hoe is gewoon hoe het komt voor Wierta. Inderdaad, gewoon voor Weert. Ronald en Karin zijn dit vast aan vastelovend. Weert met de Limburg uiteraard. De schrijver-componist, en als we het dan hebben voor verbindingen in Limburg. Guus Steijnen uit Guttekoven. Die we natuurlijk allemaal kennen van onder andere Don Quixote en Cartouche. En voor Ronald en Karin richting Weert, dat is natuurlijk naar de halffinale en heet ze ook een kleine afstand. En ze weten wel wie het is om in de finale te staan, want eens stongen zijn, dat waren in 2010 in de finale. En toen worden ze tweede. Dus net niet, maar bij wit dit jaar meer geluk. Nummer 48 dus, Ronald en Karin. Ja, nu aan ik het vuurrecht om de 11e van de 11e te doen. En Remung, dat te presenteren. En dan zie ze een beetje wat de trends zijn zo qua kleding in het vastelovenseizoen. Ik handel waanzinnig veel, meestal met panterprint, bontjassen gezien. Dat weet dadelijk, ik bedoel, dit wordt boete, maar dat weet dadelijk gaat in al die bomvolle cafés. Daar weet ze genoeg, ja. Dat is puur geluk. Ja, dat is het. Ook een deel als schrijver gehoord. Hè? Ja, inderdaad. Van Liesel en Arts hebben we de Voet Venrooy natuurlijk Noord-Limburg. En op de 11 en 11 waren er ook Oilailele. Maar ja, deze keer dus ode aan de natte rug. Het zweet op een rug, zeggen we dan, de finale. Ja, en ja, wij kennen ze niet. 3 jaar terug nog nauwelijks bekend. En als een stip, zeg maar, door de Limburgse vasteland bekend geworden. Dus dat ze deelnemen aan de halve finale. Nou, dikke proficiat voor Rob en Rob. Dat is makkelijk te onthouden voor alle jullie die dan in CD in zitten. Even kijken, dat wordt nummer 49. Dus van Lieshout en Arts en Witte Administratie Klop. En dat deed ze, is dit dan nummer 50. Op het puntje van de tong, het puntje van de tong, daar ligt het liedje dat ik gisteren nog zong. De mop die ik naar boven vertellen, het ding dat ik hij moet bestellen. Op het puntje van de tong, het puntje van de tong, daar ligt het liedje dat ik gisteren nog zong. Ik wil niet melodie, maar weet alleen niet wie ik dat liedje gisteren zong. Ik zie het man, de piek, toch niet meer op de piek, ligt op het puntje van mijn tong. Ja, hij moest me even helpen.
Nee, over. Ja, dat zijn de Hanebotsen uit Pij. En Pij natuurlijk vlakbij waar ze vanavond de clip opnemen van dit liedje. Oh, die had nu een clip opname? Ja, is echt waar dat ze vanavond de clipopname hebben. Dus, de als kans dat voor erin zitten dan? Ja. Want ik neem aan met er nu een cameraman rond. Dat nummer gaan, ja. Dat er voor even winken. Ja, daarom. Hè. De Dus, clip, hè? Ja. Nee, een Pij, maar een café het hangen, dan nemen ze dus de clip op. Het puntje van de tong, de nummer 50 van de Hanebotsen. Ja. Even nog de administratie bijwerken, want René Idema, dat was de schrijver, dat hij samen met degene die ook de componist is, Verkolen. Nou, dan hebben we 5/6 van het aantal beschikbare plaatsen ingevuld. Dat gaat toch heel? Dus met kijken doe dat op de socials van Ella Lavalava van de stichting LVK, de organisatie van deze wedstrijd. En daar kan ze het rustig teruglezen. Een mooie overzichtjes, grafisch opgemaakt. Een lust voor het oog, zou ze kunnen zeggen. En nog maar 10 plaatje. En nu hebben we een aantal groepen van oud-prinsen behandeld. Voor nummer 51 gaan we dat net doen. We gaan naar de oud-jeugdprinsen. Ja, van zijn op de ruiver weer een keer. Ja, dat klopt. En deze keer zijn we terechtgekomen bij de oud-jeugdprinsen. Dat is een vereniging die zich eigenlijk dus geen zorg hoeft te maken voor het ledenaantal. Want ieder jaar komt er een bij. Dus dat gaat als het ware vanzelf als de vereniging ze uitzuikt. Maar wacht even Maurice, de Mos 18 zie je hè? Ja. Het is dus lang geleden dat ze jeugdprins worden. Ja, dat nummer gaat. Dat zeker. En ja, dat betekent dat ze eigenlijk een aantal... wie moet je dat zeggen? Edities staan. Ja, natuurlijk, door corona vult een gat in dat team. Dat is wel waar. Ja. Dus dat scheelt weer. Maar ja, dan kunnen die samen feestvieren. Kijken nou, bijvoorbeeld vanavond hier naar de livestream. Of natuurlijk naar de halve finale gaan komen om te feesten. Maar op het podium staan er die 18+ in. Oké. Nou, in de dikke provincie, de oud-jeugdprinsen Offenbeck met mij. Ze zijn erbij. Ja. Bas Geuyen, dat is de man die het liedje geschreven heeft en de compositie gemaakt heeft. Vergot nog een keer. Gauw naar Broensum. Van boem, boem, boem tot boem, papa. Van polka, samba, op tot ska. Daar zit muziek in. Ja, strot en volken. Van boem, boem, boem tot boem, papa. Van polka, samba, op tot ska. Wat vindt zo'n 3 keer mis? Wat vindt zo'n gaaf? Of is het tegengaal? Het is allemaal gewaal. Broensum, 3 keer niks is dit. Ja, dat klopt. 3 keer niks. En ja, dat is natuurlijk een uitdrukking. En zo is eigenlijk denken, zijn we z'n 3 als trio? Nee, inderdaad niet. Het is een duo uit Brunsum. De sound van vastelovend. Ron Roemen, die we natuurlijk kennen van La Bamba. Dat is de schrijver-componist van deze compositie. Nou, dat moeten we goed doen. Ron leed je weer erbij in de halve finale. 3 keer niks, dus uit Brunsum. Die zijn erbij. Derde halve finale. Natuurlijk in Heidse. Oké, even kijken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ja, het begint op te shapen. Spannend, hè? Oh, jongens. Nou, zullen we nog maar in doen dan? Ik bedoel, het is toch dadelijk nu genoeg. Ja. Een beetje tempo erin hotten. Solo-artiest. En deze keer. En zijn goed bolder. Ja, dat klopt. Amber Kolen, dat is de zangeres van dit liedje. En het had een hoor geschaald of het had niet metgedaan. Want ja, vastelovend het feest van een lach en een troon. En helaas is Huub Beekman de man die dit liedje gemaakt heeft. Hij is overleden op 17 oktober. En dat is natuurlijk heel pijnlijk, want hij mocht maar 58 jaar waren. Maar hij zal ongetwijfeld grootje boven metkijken dat Amber toch heeft besloten om mee te doen en in de halve finale zijn compositie te gaan brengen. Ja, nou fijn, zeker in dat kader dat Amber Kolen erbij is. In de derde halve finale. Ik zou het even te tellen. Volgens mij komen we voor de 4e keer deze avond in dit plaatje. Alle, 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 de vastelovend maakste wet. Ravage, ravage, de chaos met die staat.
Ja, we zijn in de westelijke mijnstreek en nog een keer in Elsen. Ja, de vierde keer al vanavond. Nummer 55, Ravage van Wildvlees. Westelijke mijnstreek komen ze vergoed van de regio. Niels Lemmens is de schrijver-componist. En de tweede componist, dat is Jos Gijzen. En ja, natuurlijk Wildvlees, een groep die ieder jaar ook veel tijd spendeert aan een clip. En dat hebben ze deze keer ook gedaan. Een hoop poeten of kruppelen erbij gevolgd. En ja, die hebben er wel voor gezorgd dat het een ravage is geworden. En dat is allemaal te zien. Maar natuurlijk zien we ze ook terug in Heidse in de derde halve finale. Wildvlees uit Elsen, proficiat en dringend in het erop, jongens. Want dit is natuurlijk hartstikke leuk dat er weer bij zit. Even kijken, vrouwen net, Ronald en Karin. Ja, dan is het niet voor het duo ook goed een plaatsje. Waarvoor is er nog een engelsend geweest hier. Als vaste novens vlinders vliegen wij door de koude lucht. Wij kosten ons niet vinger, maar vongen ons toen toch. Als vaste novens vlinders vleugels vrijen in de wind, dan vliegen die voor samen. Wie als woensdag weer begint. De vaste novensvlinders. Ik let op de N, want dat zal zijn horst. Vaste novent. Ja, inderdaad. Roe en Marion, dat zijn de uitvoerende. Wel eerder in verschillende samenstellingen deelgenomen aan het LVK een tijdje geleden. Inmiddels wel uit Horst, Noord-Limburg. Koen Hendricks is de schrijver-componist. En ja, het gaat eigenlijk er helemaal over dat ze dus wasloos vlinder alweer dat fladderen naar voren komt. En ja, dat doen ze totdat de heringen, zal ik maar zeggen, gegeten werden. Vasloos vlinders, Roel en Marion, nummer 55. 4 keer 11 hamveren gehad. Nog 11 minuten uitzending. Nog 5 plaatsen. Ja, om het dan maar de spanning te breken, door voor even een liedje. Als je mich versteht, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Kan ik dich het te vlot in een gekke bui. Vroeg mich dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als je mich versteht, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. In ieder Limburgs dorp of stad toch gasten overal. Ons allerschwanste Limburgs plat het liefste wat ik kan. Maar toch als een verongering, soms scheidt het gans verkeerd. Dan zeg ik tegen iedereen, zo hebst het niet geleerd. Want als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Kan ik dich het te vlot in een gekke bui. Vroeg mich dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Al woonst u pas een paar jaar Ribios in het Limburgs land. Toch werd je net zo goed erbij, du steeds niet aan de kant. Ik weet hoe het die eigen taal en Veros dialect. Maar toch weer niet verstaan ons, waarom zeg ik dich direct. Want als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Kan ik dich het te vlot in een gekke bui. Vroeg mich dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Kan ik dich het te vlot in een gekke bui. Vroeg mich dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als ze mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Dan zien we ons zo eigen en zeggen doe en dich. Door brede LVK-winnaar uit de historie Ben Erkes en Dan Kal Ik Plat. 4 zijn bezig met de 50ste editie.
Jongens, het schiet op, hè. Met de Dreidenhoven finale 60 leedjes nog in de race. Er zijn er 55 van bekend. Nog 5 te gaan. En het motvuur, nu genoeg, even goed gerekend. Dat allemaal lukken, Maurice. Ja. Nu genoeg kennen de kaart die kocht wel. Dus we moeten opzeten. Daar kent ze naar de site van de stichting LVK. En misschien wel die favoriete artiest of vastelovensvrienden aanmoedigen. Want ja, ze komen uit alle hoeken en leuker. Het is natuurlijk chaos in Elsen. Die hadden een ganse hoop over finalisten in Horst. Groot vertegenwoordigd Kapel. Een Neer net te vergeten. Nou, ze kennen we nog wel even weer. Gewoon Venlo deed het goed. Maar ja, nog 5 plaatjes. En we gaan er maar eens aan beginnen. Laat ik zeggen dat het volgende liedje, nummer 56, komt uit de regio. Maurice? Uit de regio Parkstad? Ja, dit is hem. Maar hoe moest stoppen, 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 stoppen op het dieptepunt. En gans het promenage en scherpe blik miegend. Dus moest stoppen, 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 stoppen op het dieptepunt. Ja, dan stopt dan ook. Radvuurdig alles gans vanzelf en terug naar boven kunt. Ja. Regio Parkstad, om precies te zien Landgraaf. Ja, Landgraaf. Hè. De plek van Megaland, waar het grote paviljoen geboekt wordt voor de gouden LVK-finale op 30 januari 26. Stoppen op het dieptepunt 4511. Dat is de uitvoerend artiest Edwin Pelen. U kennen de misschien stadsdichter van Heerlen. Dat is schrijver-componist. En de tweede componist is Jan Widdershoven. Ja, Jan Widdershoven, inderdaad de oude stadsdichter van Heerlen. Maar ze komen dus uit voor Landgraaf 4511. Stopte op het dieptepunt. Nou, die dreumen natuurlijk een finale, van de finale in 9 plaats. Zo is het nog net, maar ze stond wel in de halve finale. Dat is al een felicitatie waard. Goed, nog 4. We rond nog een plaats. Of we nog net geweest zijn tussen ovend. Nee. En de hint is Amerikaanse snack. Wie ga ik dan net even vertellen, want dit is het liedje. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn dansjes scoren echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90s hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Ja, de Amerikaanse snack wordt de hotdog. En dit zijn de Happy Hotdogs. Ja, een vastelovend is lid. En ja, bro, het volgende, ja, dat liedje is eigenlijk Tantoe Slee, zeggen ze. Logisch ook, want de vastelovend is lid. Ja, en eigenlijk kan ik zeggen, onbegrijpelijk taal voor vuile machine ik dat kent. Want de Happy Hotdogs uit Hegelsom, die weten het waarom het om gaat. Hun leed hebben ze namelijk gemaakt voor de boomers de strootaal uit te leggen wie de vastelovend zo schoon is. Oftewel, Sean is lid. En ja, de vastelovende Sean, dat weten we allemaal. Ron van de Beuken is de componist en schrijvers waren de Happy Hotdogs zelf. Uit Hegelse, Noord-Limburg. En een dikke proficiat, dat zal feestje door, ongetwijfeld. En nog 3 plaatsjes. We gaan naar een plaats. Toen is nog niet zo lang geleden de halve finale georganiseerd. Je hadden een fijne zaal daarvoor. Dan kan ze een goed putje bier drinken, daar werd ze goed verzorgd. Ik weet niet of ze daar ook in de buurt zitten nu met z'n allen. Want ja, er zal ook nog wel ergens in de tap gaan lopen in het betreffende plaatsje. Van grond naar heel. Ik loester naar mijn lief, want het kind precies vertellen. Of ik de rie nog één bestellen. Aan dat kompas hou ik me 5 dagen vast. Ik loester naar mijn lief, maar steeds als ik wil weten. Of het altijd is op de kappen of te pleiten. Dan scheelt mijn ganse lief. Dat is vast beloofd, man. Ik was dan lief, ja, ja. Ja, normaal zou ze zeggen, ik loester naar mijn lief, ik ga op tijd naar bed. Maar in heel geldt dat niet. Nee, dat klopt. En Schuppe Os heeft dat in een liedje verwoord. David Peters, dat is de schrijver, maar ook de componist daarvan. En ja, een bekende natuurlijk in zijn eigen dorp heel waarde het afgelopen jaar Prins. En dan heeft er natuurlijk een aantal dingen in verwerkt van wie ze op moest letten als ze Prins bij zijn, was ze allemaal zuus. En de inspiratie daarvan heeft de basis gevormd voor dit liedje. Als ze vastelovend viers moesten opletten dat in liefde nog aankent. Ja, Schuppe Oors is erbij, dus wat zal het spannend zijn geweest, jongens. Bij die allerlaatste die bekend werden gemaakt zitten, dat is toch even zweten. En dat geldt zeker ook, dat weet ik 100% zeker voor de broertjes. Ja. We zien niet stil te kriegen en blijven wie het laatste liedje komt. We zullen pas weer zwiegen als straks een bed de loeken zien toegedaan. We zien niet stil te kriegen
Ja, in ieder geval in de cafés gaat ze het goed doen, hè? Ja, denk ik ook, ja. De broertjes zaten de toon, zeg maar, we zijn het stil te krijgen uit Kapel. De vierde groep inmiddels uit Kapel Panningen deze avond in de halffinale. Mark van Mullenkom, de naam we ook al eerder langs zien komen. Dat is ook hier de vader van de Schriever-componist. En dat betekent dat zijn tweede liedje is, waar dat met is. Ja, en de dikke proficiat naar de broertjes. Dan hand van nog in het te gaan. En dan denk ik dat het voor het programma Maurice hartstikke leuk is. We voor nu even bekendmaken weer tot nu toe. In die derde halve finale van het 50ste LVK zit. Voor begoeste nummer 41. Met Oethele, miserabel, geen zin om het af te leren. Ja, en nummer 42 uit de wereldstad Geleen Mout met welke rol speelt zich dit jaar? Een deel van Riete Gek uit Nijweert viert vastgelopen met Wiel NL. Ja, en uit Panningen Kapel komen de Quantediek 4x11 Wegon Verhoezen. Rumming, de badmutsen en vastelovens klantenservice, die zijn erbij. Uit Kerkro Rado met de richtige ich. Ja, dan de vastelovend virtuoos uit Venlo, uit de Moord. En dan uit Wiert, Ronald en Karin, nummer 48, vast en vastelovend. Het duo uit Venrooy van Lieshouden en Arts Ode aan de natte rug is erbij. Nummer 50, het puntje van de tong van de Hanebadse uit Pij. En nog de oud-jeugdprinsen Offenbeck van Ruiver, nee, die zijn erbij. Nummer 52, de sound van vastelovend, 3 keer niks uit Brunsum. Ja, is erbij. En ook Amber Kolen, nummer 54. Ja, precies. En nummer 53, sorry, doorgezakt. En nummer 55, dat is Ravage, wildvlees uit Elsen. De vaste Novusvlinders van Roel en Marion uit Horst 55. Nummer 56, stoppen op het dieptepunt uit Landgraafkump 4511. De Hegelsom, de Happy Hot Dogs, vastelovend is lid. En dan nummer 58, Schupperoos, die zingen Ik loester nog mijn lief. En dat is uit Heel. Ja, en dan nummer 59, zojuist de Breurkes uit Kapel. We zien niet stil te krijgen. Ja. Dan is het bijna op. Dan gaan we er nog in te gaan. Hoe werd er nog gezwet, hè? Ja, wordt net zo zeggen, met al die aanvallen. Het is waanzinnig spannend. Die gaan kapot, hè, Maurice? Dat denk ik wel, ja. Denk ik ook. Ja. Zullen ze niet langer kwelen? Nee, ze hebben vorig ook moeten wachten. Al. Ja, dus, dat is nu wel goed geweest. Het is ook opnieuw nu genoeg. Hey, Zunse en die aan Roy. Weer zijn geboren, te leven in het zeilschop. Ik wil gewoon vol in de vasteloven, voor alles te lopen en af. Voilà, weer zijn geboren, te leven in slopen. Oh, wat dom verzaan. En die aan Roy geboren te leven. Ja, uit Valkenberg althans hebben zich voor ingeschreven. In de regio Maastricht-Heuveland. Bas Kuiltjes en Mark van Mullenkom. Dat zijn schrijvers samen met Roel Gommans. En dat is ook een componist. En Mark van Mullenkom ook een componist. En dat is dan bijzonder, want Bas Kuiltjes komt voor de derde keer tegen een schrijver met dit liedje. En schrijver-componist Mark van Mullenkom ook zijn derde inzending. Dus de max behoort, zeg maar, voor hun oog in de halve finale van dit LVK. Andy en Roy en het dikke proficiat. Bij die derde halve finale dus, die op 9 januari in de latere ochtend werd opgenomen in de Bombardon in Heidse met uitzendingen op 23 en 24 januari. Dan is 24 januari al de grote bekendmaking. Dan gewoon voor richting de finale. Jongens, wat gaat dat vlot, hè? Beetje kort seizoen. Ja, dan steeds ze zo in de finale. Dus het toch maar weer. Maurice, ja, verder zo meteen de kaart verkopen. Ja. Dat gaat nu los. Ja, precies. Via de website stichtinglvk.nl zijn kaarten te koop voor de halve finale in de Bombardon in Heidse. Nou, dan zijn voor Gansronk. Ze zijn alle 60 bekend. Ik snap dat het te veel wordt en veel te veel informatie. Ken ze het rustig terugkijken op de socials van de stichting LVK. Op de socials van L1, L11 Alaaf. Dit worden ze, alle 60. En de dikke proficiat naar alle halve finalisten. En pis nou een jaar, dan zijn we er dus met de halve finale. We wensen u alvast schöne dag. Tot dan, hoi. Dit is L1. Nieuws van 9 uur.